Yes, oké. We gaan starten met de lichte jogging. Ik weet, ik ben daar op dat gebied niet echt origineel, maar het is nu eenmaal een hele goeie. Straks gaan we eigenlijk al meteen naar de grond. Dus je gaat al niet te lang recht staan vandaag. We gaan straks de wervelkolom nog even losmaken. Dus door wat naar voren te gaan ronden, door de benen wat te buigen. En dan gaan we direct over naar het serieuze werk. De abdominal series heb ik extra lang gemaakt. Ik weet dat u dat mist, dus ik dacht, dan doen we het zo. Ik kan het er wel een klein beetje dichter zijn. En jullie doen maar gewoon verder. Spring maar verder, spring maar verder. Voilà. Hups, hups, hups. Doe dan nog 8 cellen. 7, 6, 5, nog 4, nog 3, nog 2, nog 1 en even rust. Goed, plaats je voeten tegen elkaar. Let op je houding zoals altijd. En we gaan gewoon langzaam de knieën buigen en uittrekken. Knieën buigen en uit. Dat zijn hele kleine bewegingetjes. Maar eigenlijk zorg je er nu voor dat je je kuiten al wat rekt. Dat je enkels wel afmaakt. Let er ook op het moment dat je door je knieën buigt, dat je niet voorover gaat hangen. Dus mooi buigen, trekken, buigen, trekken, buigen, trekken. Doe dat nog 3 keer. Buigen, trekken, nog 1 keer. Goed, zet nu je benen breder. Zet ze op heupbreedte. We gaan langzaam squatten, maar heel traag, heel gecontroleerd. Let erop dat je tenen naar voren wijzen en dat je billen ook mooi naar voren, naar buiten gedraaid zijn. Dus niet gaan binnenklakken. Wees je daar eerst heel goed bewust van. Je gewicht staat mooi verdeeld over je 10 tenen gelijk. Gewicht is op je hielen. Je heupen staan recht boven je hielen. Schouders recht boven je heupen. Nek is mooi helemaal lang. En je brengt je gewicht helemaal op je hielen en terwijl steekt je kont uit naar achter. Je probeert je borst zoveel mogelijk te openen. En dan kom je ook heel langzaam terug op en je wees je heel bewust van hoe dat zwaartepunt of je billen zich kan weer helemaal mooi boven je knieën zetten. Vanaf dat je die benen buigt, breng je eigenlijk je billen achter je knieën en probeer je zo in balans te blijven. Je steekt je billen helemaal uit naar achter. En vanaf dat je opkomt, wees je eigenlijk bewust van die billen die zich weer gewoon boven je heupen en boven je knieën gaan positioneren. Doe dan nog 3 keer. Je zakt, je zakt. Je zakt en probeert dat gewoon naar beneden te gaan met je billen. En dan kom je op. Nog 2 keer. Zakken, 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 zakken. En op. En de laatste keer. Zak maar helemaal naar beneden. En blijf daar even hangen. En we gaan bouncen achteraan. Let erop, je gewicht is over je hielen. Niet over je knieën. En je mag dat voelen aan de achterkant van je billen. En je blijft bouncen. Nog 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. En je komt langzaam op. Je schudt je benen eventjes los. En je mag eigenlijk al gaan neerzitten. Oké, we starten met de half roll down. Een die we vorige week ook redelijk goed onder de loep hebben genomen. Weet je nog afstand tussen heupbeenderen en bovenbenen? Plaats je voeten mooi in de mat. En kantel nu gewoon een keer je bekken en breng de afstand of vergroot de afstand van je heupbeenderen tot je bovenbenen. Dat is het enige wat we nu doen. En dan kom je terug op je zitknobbel. En nu breng je eigenlijk als zwaarte die je staartebeen richting de mat. Dat is hetgeen wat we nu doen. En terug op. En rol maar terug naar achter. Trek gewoon die billen onder je. En op. Lang. Nog 2 keer. Rol maar naar achter. Open die space tussen je heupen. Dat is de bedoeling. En op. Laatste keer. Rol maar naar beneden. Rollen, rollen. Open. En even op. Goed. Nu mag je kiezen. Ofwel doe je het met je handen onder je knieën. Ofwel breng je armen voor je. We gaan naar achter rollen tot halverwege. En we rollen terug op. We starten met de heupen te openen. Trek je navel naar binnen. Open of neem zoveel mogelijk space tussen je benen en je heupbeenderen. Tot halverwege, tot je vingertoppen ongeveer ter hoogte van je knie zijn.
Dan blijf je in die mooie ronding. In die ronding kom je helemaal naar boven. En pas op het einde kom je helemaal recht. En we zijn weer weg. Je opent je heupen. Je trekt je navel naar binnen. Je schouders zijn mooi laag. Je vingertoppen komen ongeveer tot aan je knieën. Je houdt die ronde rug. Je trekt jezelf in die ronde rug naar voren. En pas op het einde sluit je die heupen terug en breng je die heupbeenderen terug richting je bovenbeen. Nog 3 keer. Rol naar achter. Open je heupen. Doe dat door bewust die navel naar binnen te trekken. Dan heb je meer buikspieren en dan ontlast je je heupbuigers een beetje. En rol naar terug op met die ronde rug. En helemaal lang. Laatste keer. Rol naar achter. En blijf daar even hangen voor 8, 7, 6. 5, 4, 3, 2, 1. Rol langzaam op en maak je lang en eventjes rust. Als het nodig is, trek je een keer. Laat je knieën wat naar buiten vallen en trek je maar schoon op naar voren. Nu gaan we naar achter rollen, maar gaan we de armen diagonaal naar boven brengen. En vandaar gaan we een klein beetje zakken en een klein beetje omhoog. Dit vraagt heel veel van je buikspieren. Gebruik ze. Wees u bewust dat je hier bezig bent en niet in je heupbuigers. Oké. Zelfde startpositie zoals daarnet. Mooie armen evenwijdig aan de mat. Je rug is helemaal recht. Je opent eerst je heupen. Dus dat doe je al door je navel naar binnen te trekken. Je rolt jezelf af naar achter tot waar je voelt van oké, hier kan ik het houden, want ik moet nu nog wat meer doen met mijn arm. En dan breng je armen schuin naar boven in een diagonaal. En je gaat nu 1 centimeter naar achter. En je wacht daar. 4, 3, 2, terug 1 centimeter naar boven. 1, 2, 3, terug naar achter. 1, 2, 3, terug naar voren. 1, 2, 3, terug naar achter. 1, 2, 3, terug naar voren. 1, 2, 3, laatste keer terug naar achter. 1, 2, 3, en rol jezelf maar verder af naar de mat. Leg terwijl je handen naast je. Zet je voeten tegen elkaar en breng ze een beetje dichter naar je zitvlak toe. Je handen mogen ietsje breder zijn in de mat. En wees u nu een keer bewust van uw billen en de druk van uw billen op de mat. Leg hij iets meer aan uw rechterkant, iets meer aan uw linkerkant. Zorg ervoor dat die billen, dat er daar evenveel gewicht op is in de mat. Je hoofd. Dan gaan we straks tegenovergestelde richting draaien van je knieën. Je houdt je enkels, je voeten samen. En je brengt je knieën naar rechts en gelijktijdig breng je je hoofd naar links. En je lift je bovenste heup mooi helemaal van de grond. En dan breng je je voeten terug samen op de mat, je knieën in de lucht en je hoofd ook weer mooi centraal. Andere kant. Je draait je hoofd naar de andere richting dan waar je knieën gaan. Je voelt een heerlijke stretch. En dan kom je terug op. Hoofd mooi centraal. Andere kant. Lift over. Draai je hoofd mee. En op, samen gelijktijdig op hoofd en knieën. En met de andere kant. En kom langzaam op. Goed, zet je voeten nu ietsje breder uit elkaar, heupbreedte. Je handen komen naast je in de mat. We gaan over naar een serietje shoulder bridge. Met armen en benen zwaai en alles erop en eraan. Goed. Rol eerst je bekken af van de mat, zoals we daarnet gedaan hebben. Je opent je heupen, dan schiet je je knieën van je weg en je komt omhoog met je heupen. We gaan eventjes dit aanraken en dan gaan we verder naar de volgende oefening. En je rolt terug in de mat van boven naar beneden en je houdt die heupen zo lang mogelijk geopend. En dan breng je je bekken terug in neutrale positie. Oké, dan kantel je je bekken eerst. Je opent je heupen, je schiet je knieën van je weg en je reikt omhoog, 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 omhoog. En je rolt terug naar beneden. Terug naar neutraal, laatste keer. Rol jezelf terug omhoog. Schiet je knieën van je weg. Open je borst. En probeer die nu een keer. Je zit omhoog met je heupen en ik wil dat je keer bewust wordt van waar dat je gewicht zit. Zit je gewicht te veel over je hielen, te veel over je schouders? Probeer een keer mooi dat gewicht gelijk te gaan verdelen. Evenveel druk op schouders als op voeten. Alright. En nu breng je armen recht naar het plafond.
En als je je billen naar beneden brengt, ga je je armen achter je uitstrekken. Dus je brengt je billen naar beneden en je opent je borst door je armen naar achter te strekken. En je komt met je billen terug op en je brengt je armen tot aan het plafond. En adem in als je je billen naar beneden doet, je armen achter je. En kom op, sluit je ribbenkastbillen helemaal omhoog. Nog 3 keer naar achter. En omhoog. 2 keer billen raken de grond, niet helemaal. En op, laatste keer. Span die billen aan als je bovenaan bent ook. En naar beneden. En op. Goed. Breng je armen achter je. Strek ze helemaal uit. Je rolt vandaar in de mat. Rollen, rollen, rollen. Dat is moeilijker met die armen achter je. Je rolt jezelf af naar de mat. Je brengt je heupen in neutrale positie. Je brengt nu je armen op. Je kijkt met je handen naar je, met je ogen naar je handen. En we komen naar een kleine chest lift. Dus een kleine crunch erbij. En je reikt met je vingers tot de ver van je weg. Nu rol je terug in de mat, armen terug achter je. En je pakt je heupen meteen mee omhoog. Nu leg je met je heupen omhoog en je armen achter je. Je rolt nu weer terug in de mat. Dan komen je armen mee omhoog. Je lift en je komt naar een kleine crunch. Trek je vingers tot de ver van je weg. En leg je terug in de mat. En krul je bekken af van de mat als je omhoog komt. Met je heupen strek je armen uit. Nog 2 keer. Rol in de mat, in de mat, in de mat. En dan scoop je jezelf op van de mat, bekken in neutrale positie. Reik je vingers op een verre van je weg. Laatste keer, rol maar naar achter, armen openen. En kom omhoog met je bekken. En rol vandaar terug in de mat. Wervel voor wervel, je brengt je handen naast je heupen. Je komt op met je hoofd. Je strekt nu je linkerbeen uit, je strekt je rechterbeen uit. En we gaan pompen voor de 100. Let's go. En we zijn weg voor 10, 9, 8, 7, 6, 5, nog 4, nog 3, nog 2, nog 1. Hoofd neer, handen neer. En rust. Pak je knieën maar bij je en scoop jezelf maar op. We gaan de good morning roll-up doen. Eigenlijk moeten we zeggen good night roll-up, maar goed. We starten met de benen gebogen. Dat wil zeggen, het moment dat we naar achter gaan, gaan we de benen uitstrekken. En het moment dat we opkomen, gaan we de benen weer buigen. Oké? Goed. We starten met de benen gebogen, met de armen recht naar voren. En nu rol jezelf af. Je opent je heupen. Gelijktijdig begin je die benen al wat uit te strekken. Pas als jij helemaal met je bovenlijf in de mat ligt, dan pas mogen je benen gestrekt zijn. Dus je moet dat heel goed proberen, timen. En je opent achteraan. Eerst je armen op, dan je kin op en dan rol jezelf af van de mat. En terwijl buig je al je benen. Buigen, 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 buigen. En rug terug helemaal recht. En we zijn weer weg. Rol terug af. Strek je benen ver. Pak lengte, hou je schouders naar beneden. Ze zitten niet onder je oren. En open. Armen op. Kin op. En rol maar af. Trek je navel naar binnen. Gebruik de kracht dat je benen geven. Terwijl dat ze zich buigen. Dat helpt om rechtop te komen. 2 keer. Rol naar achter. Strek je benen ver van je weg. Hou je navel mooi naar binnen. Probeer dat goed in te schatten. Je lichaam een beetje leren kennen. Armen op. Kin op. Rol maar af. Trek je knieën langzaam naar binnen. In. En de laatste keer. Rol maar af. Trek je benen af van de mat. Trek ze weg. Armen achter. En armen op. Kin op. Rol jezelf af van de mat. Buig je benen. Oké, goed zo. Nu gaan we nog 3 keer de gewone roll-up doen. Maar we doen dat met de benen samen en met de voeten geflext. Je voeten mag je iets kunnen uit elkaar zetten. Zo een 15 centimeter. Ja. En we gaan op deze manier de roll-down en de roll-up doen. Goed, je armen zijn, je rug is opgewarmd ondertussen. Je trekt je billen onder je. Je rolt jezelf af en je duwt je hielen van je weg. Je stuurt ze van je weg terwijl dat jij in de mat rolt. En armen achter.
Armen op, kin op en gebruik die hielen, die voeten. En je strekt je terug uit naar voren. We gaan er een stretch bij voegen hier vooraan. Trek nu maar je billen terug onder je rol, maar richting de mat. Schiet je benen ver van je weg. En armen open naar achter. Armen op, kin op. Rol jezelf af van de mat. Hou je navel naar binnen. En stretch jezelf helemaal uit naar voren. En een laatste keer. Rol maar naar achter. Rol maar naar achter. En armen achter. Oké. Je armen mag je nu. Je benen mag je buigen. Voeten tegen elkaar. Pak je handen en steek zonder je billen. Ja, je mocht er eigenlijk als het ware een beetje op liggen. Je benen zijn gebogen. Je voeten zijn tegen elkaar. De bedoeling van die handen is omdat je nu echt wel gaat voelen of dat de druk op je beide billen gelijk blijft. We gaan nu, zonder dat er iets anders verandert aan ons lichaam, onze rechterknie naar buiten laten vallen. En nu wil ik dat je voelt dat het gewicht op je beide heupen eigenlijk gelijk blijft. Dus ik wil niet dat je nu volledig al je gewicht op die ene hand laat zetten. En je sluit terug je knieën. En andere kant. Dat is nu gewoon, dat is geen goede of foute oefening. Maar probeer er gewoon op te letten en bewust van te zijn wat dat normaal doet. En terug. En naar buiten. En terug. Probeer de druk op je handen zo klein mogelijk te houden. En het verschil ook wissel andere kant. Probeer je rechte knie ook recht te houden. En niet mee naar de andere kant naar buiten te laten vallen. En op. En andere kant. Nu willen we eigenlijk puur dat er in het heupgewricht dingen gebeuren. En nergens anders. En een laatste keer. En op. Goed zo. Je handen mogen naast je. Je strekt je rechterbeen uit naar het plafond. Je linkerbeen is uit over de mat. Je mag je linkerbeen eerst buigen. Mijn excuses. Beide benen zijn gebogen. Je knieën zijn tegen elkaar. En je strekt je rechterbeen uit. Ja, dus je knieën liggen tegen elkaar, maar je rechterbeen is uit. Goed. Nu breng je dat been, je gestrekte been, richting je enkel. Je zwaait hem naar buiten en je brengt die knieën weer samen. Dus het is een lage one-leg circle. Je brengt je been naar beneden richting je enkel. Je zwaait hem naar buiten en je brengt je knieën weer samen. En nu denk je terug aan de oefening. We doen dat nog een aantal keer. Aan de oefening van daarnet, waarbij dat we eigenlijk de druk op je handen, als je dat wil voelen, mag je ze terug onder je billen steken. Dat die een druk op je beide handen eigenlijk gelijk blijft gedurende de hele oefening. En zwaai je maar op. Probeer ook je standbeeld stabiel te houden. Standbeen, geen standbeeld. Nog twee keer. Dat been wordt behoorlijk zwaar, hè? Doordat we zo lage cirkels aan het maken zijn, dat is perfect normaal. Laatste keer. En zwaai op. Hou je knieën samen. Hou je handen mooi in de mat. En we gaan nu langzaam wisselen van voet. En zet je andere voet neer op de mat. Trek je andere been uit. En we gaan dat nu een aantal keer doen. En je wisselt zonder dat je gaat doorhangen in je rug. Knieën blijven tegen elkaar, voeten wisselen of raken afwisselend de grond. En wissel. Adem in. Een beetje uitademen, wissel je van been. Adem in. Uit en wissel. En nog. En wissel. En een laatste keer en dan leggen we terug met het juiste been. Allee, of met het andere been. Voor de one leg circles te doen. En we zeggen, breng je been naar beneden, richting je enkel. Zwaai naar buiten, pak je knieën samen. Naar beneden, richting je enkel. Zwaai naar buiten, knieën samen. Probeer je bil zo stabiel mogelijk te houden, zoals daarnet. Naar beneden, zwaai naar buiten, knieën samen. Naar beneden, zwaai naar buiten. Het zijn hele kleine lage cirkels dat we doen hier vandaag. En op. Nog drie keer. En op. Nog twee keer. En op. En de laatste. En op. Hou dat been terug op. Je knieën blijven samen.
En we gaan weer wisselen. Adem in en uitwissel. En we gaan dat nu in tempo. Dan zijn we er klaar voor 10. Span je buik al op. En we zijn weg. Let's go. En tik, en tik, en tik, en tik. Nog 5, nog 4, nog 3, nog 2, nog 1. Plaats je voeten neer, pak je knieën bij je en scoop jezelf op. Alright, let's go. Rolling like a ball voordat we doorgaan naar de echte buikspieroefening. En we zijn weg. Lift, roll back. En keer terug. En roll back. En keer terug. Dit zijn maar een aantal keer. Let op dat het daar juist geen potten breekt. Oké, kom maar. Nog 3 keer. Nog 2 keer. Nog 1 keer. En goed, je mag rechtop komen zitten. We gaan, ik heb gezegd, de abdominal series gaan we serieus onder we gaan hem serieus vastpakken vandaag. Je pakt je rechterknie en je linkerbenen strekt uit over de mat. En je rolt jezelf af naar de mat. En je brengt je onderste been in een hoek van 45 graden vandaag. We brengen hem dus niet naar de grond, we brengen hem in een hoek van 45 graden. En je voet en je knie zijn tegen elkaar. En van daaruit gaan we werken voor de single leg stretch. Ready? En we zijn weg. Schiet uit. En nu leg je de focus op je been dat je wilt uitstrekken. Zo ver mogelijk van je weg. En je reikt ver. En je trekt die knie in. Je reikt ver. Je trekt die knie in. Reik ver. En in. Nog 5. Nog 4. Nog 3. Nog 2. Nog 1. Hoofd neer. Pak je knieën vast. Zo meteen double leg stretch. We gaan hem eerst doen met de handen onder de billen. Dus je mag je handen terug onder je billen steken. Je hoofd mag je al liften. Je navel is naar binnen. We gaan inademen en bij het uitademen gaan we de benen schuin naar voren trekken. En inademen terug. Het is ook weer de bedoeling dat je voelt of dat rechts en links evenveel druk in je handen zetten. Adem in. En uit. En bij het inademen trekken we weg. In, ver. En uit, terug. En in. En uit. 2 keer in. En uit. Laatste keer in. En uit. Je hoofd mag rusten, want dat was redelijk belastend voor je nek. Je handen mogen naast je. Je pakt terug je scheenbenen vast. Nu doen we de volledige double leg stretch. Dat wil zeggen dat armen naar achter komen en benen naar voren. Lift je hoofd. Kom diep in je buik. Je bovenlichaam die is nu al in de positie waarin dat het moet blijven. Dus je moet niet meer bougeren. Ja, enkel je benen en je armen die werken. Adem in eerst. En adem een keer uit. En bij het inademen strek je je weg in 2 richtingen. Adem in. En blaas uit. Pak terug vast. En in. En uit. En terug vast. En in. En uit. En in. En uit. 3 keer in. En uit. 2 keer in. En uit. En de laatste in. En uit. Hoofd neer. Mag even rusten. Ik hoop dat die buikspieren wat warm aan het worden zijn. Je plaatst je beide handen nu op elkaar of je verstrengelt ze elkaar en je legt ze aan de achterkant van je hoofd. Je mag je hoofd liften zo meteen. We gaan straks de benen uitstrekken richting het plafond. We gaan ze een klein beetje laten zakken en we brengen ze terug omhoog. Alright, breng je benen naar het plafond. Je mag van mij in pilates stand staan als je daar zin in hebt vandaag. En we gaan inademen en uit terug. En in en uit terug. En in en uit terug. Nog 3 keer. In, uit terug. 2 keer. In, uit, terug. Laatste keer. In, uit, terug. Hoofd neer, voeten neer. Even rust. Oké. Je mag je benen uitstrekken en je armen ook. En je komt in een sterpositie te liggen. Weet je nog? Jesus Christ Superstar. Dus armen mooi breed. Benen ook mooi breed. Je navel is naar binnen. Je nek is heel mooi lang. Je gaat inademen.
En bij het uitademen breng je je rechterbeen en je linkerarm omhoog. Je hoofd mag mee en je tikt ze bovenaan. En dan plooi jezelf terug open en je maakt jezelf terug heel erg lang als je naar beneden komt. Adem in. Uitademen, lift. En terug. En weer wisselen, lift. En terug, houd dat tegen en probeer erop te letten dat je arm en je been op hetzelfde moment neerzinkt. En lift. En terug, elke kant nog twee keer. Lift. En terug. En lift. En terug, elke kant nog één keer. En lift. En terug. Laatste keer lift. En terug. En eventjes rust. Nu mogen we even passief in dat sterretje gaan liggen. We gaan over naar de scissors. Je brengt je knieën terug op je borst. Je pakt je knieën vast. Je strekt je rechterbeen uit naar het plafond. Pak maar dat been vast. Je linkerbeen uit over de mat. We gaan hem niet over de mat doen vandaag. Ik zeg het uit gewenst, maar in een hoek van 45 graden. Dus je hangt aan je bovenste been en je andere been is in een hoek van 45 graden. En van daaruit gaan we weer wisselen. Let's go. Wissel. En focus ligt nu op je bovenste been dat je naar je toe trekt. Trek. En trek. En trek. En trek. Nog 8. Nog 7. Nog 6. Nog 5. Nog 4. Nog 3. Nog 2. Nog 1. En we rusten. Als je zo stevige hamstrings hebt, gelijk mij, dan was dat hel, hè. Dat wil zeggen, achterkant van je billen. En als je dat niet hebt, dan heb je chance. Zo meteen de crisscross, dat is waarbij dat we de ellebogen richting de knie gaan brengen. Normaal doen we dit ook vlak over de mat. Nu gaan we het ook weer doen in een hoek van 45 graden. Ik loop voor u door, handen in uw nek, je hoofd is gelift. Je rechterbeen trek je naar je toe, je linkerbeen is in een hoek van 45 graden. Je mag je tenen strekken. En je brengt je tegenovergestelde elleboog naar je knie. En we doen dat in tempo, we hebben ze weg. En. Trek actief die knie richting je borst. Nog 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hoofd neer, voetje neer. Rust. Pak je knieën mee en kom dan rechtop zitten. Voor de spine stretch forward. Moet ik kijken of je nog allemaal leeft? Ja, oké. Je bent nog alive and kicking. Goed. Hielen in de hoek van de mat. Weet dat je van mij mocht kiezen. Of dat je het met gestrekte benen doet of gebogen benen. Waar je het meest comfortabel bij zit. Oké. Armen zijn evenwijdig aan de mat. Je gaat inademen. En bij het uitademen rijk je naar voren. Trek je navel naar binnen. En dan gaan we van daaruit nog een beetje verder. En je rijdt nog ietsje verder en dan rol je terug helemaal op en helemaal lang. En adem in. En bij het uitademen rol je naar voren. En als je daar bent, adem je in. En bij het uitademen ga je nog ietsje verder. Nog ietsje meer navel naar je rug en je rolt terug op. Nog twee keer. En uit naar voren. Hou je navel naar binnen. Adem daarin. En bij het uitademen nog iets meer stretch in je rug. En rol terug op. Laatste keer ademen. En uit. In. En nog wat verder. En nu mag je je handen plat laten liggen op de mat. Je laat je hoofd hangen. En als je wil, pak maar eens je enkels vast. En trek jezelf eenmalig maar een keer aan je enkels naar voren. Zodat je goede stretch voelt in je hamstrings. Trek de mannetje goed naar binnen. Laat je kruin maar vallen richting de mat. Zodat je achterste keten helemaal geopend wordt. Oké. Goed. Buig dan je benen. Breng je voetzolen tegen elkaar. Pak je enkels vast. Let op dat er daar niemand in de buurt loopt dat een blauw oog kunt shotten of wat dan ook. Ofwel, misschien heb je daar wel goesting voor en is nu gepermitteerd en kun je het op je pilates steken. Dus het is lekker of dat je wilt. Oké, goed. Lift je voeten van de grond, pak je enkels vast en probeer eventjes te balanceren vanuit die positie. En breng die voeten nog een keer iets dichter tegen je, ontspan je schouders.
Oké, strek je rechterbeen uit, schuin opzij. En terug focus. Links uit. En terug. Rechts uit. En terug. Links uit. En terug. Oké, focus. Beide benen niet te breed. Trek beide benen uit. En kom langzaam terug. Goed. Trek beide benen uit. En kom terug. Nog twee keer. Trek ze uit. En keer terug. Laatste keer trek ze uit. En als je kunt, mogen nu je benen sluiten. En blijf daar even zitten. 5, 4, 3, 2, 1. Voet neer. En rust. Rol jezelf af naar de mat. We gaan naar de corkscrew. Corkscrew is waarbij dat we de benen gaan roteren van de ene kant naar de andere kant. We starten met benen gebogen. Daarna gaan we naar benen gestrekt. Handen zijn iets uit de mat. Je benen zijn een tabletop. Je schouders zijn ontspannen. Hou je knieën mooi samen. Enkels mooi samen. Let op die hoek van 90 graden. Kantel je beide knieën eventjes naar rechts. En denk weer aan de oefening die we gedaan hebben in de opwarming. En kom terug op. Dit is een opwarmertje. Straks maken we het moeilijker. Wissel andere kant. Probeer je schouder mooi in de mat te houden. En op. Oké, kantel nu terug naar rechts. Hou je knieën tegen elkaar, maar strek je linkerbeen uit. Je bovenste been. En dan met je knieën samen kom je terug op. En dan sluit je je been. Of je breng je voeten terug bij elkaar. Wissel andere kant. Open je schouder. Trek je bovenste been uit, hou je knieën samen, kom op met je beide benen. En breng terug in die hoek van 90 graden. En terug kantelen opzij, open je heup. Trek je been uit. En kom op, sluit je ribbenkast. Benen samen. En wissel terug andere kant. Open. Op. En eventjes sluit. Goed. Zet je voeten op de mat. Zo meteen doen we het met benen gestrekt. Afwisselend laten vallen van rechts naar links. Niet heel hals tot op de grond. Hè. Of het is als je in topvorm zit, doe maar. Maar ik zie er niet voor je weer recht te trekken. Hè. Goed, handen weer plat in de mat. Schouders mooi open. Benen naar het plafond. Hou je voeten samen, je dikke tenen samen. En kantel je beide voeten naar rechts. En voel maar hoe dat je gewicht nu op je ene heup zit. En breng nu je gewicht terug. Mooi centraal van uw been. En wissel andere kant. Verdeel uw gewicht naar de ene bil. En op gewicht rust terug centraal. Wissel andere kant. En op. Probeer je bovenste schouder, of je beide schouders eigenlijk plat te houden op de mat. En op elke kant nog één keer. Hou ze mooi open. En wissel niet meegaan in de beweging. En op. En de laatste keer. En op voeten neer. En rust. Goed. Van rotatie vanuit de heupen gaan we naar rotatie van het bovenlichaam. Pak je knieën bij u voor de saw. We gaan zagen. In bewegingen, weliswaar. Goed. Je mag je voeten flexen. Leg ze in de hoek van de mat. Eigenlijk mag je ze zelfs ietsje breder leggen. Leg ze maar naast je mat. Uw romp is mooi recht en uw armen zijn mooi opzij. Je weet als nodig is, buigde uw benen. Oké, goed. Vanuit deze positie draai je open naar één kant. Je legt je oor op je voorste arm en je reikt drie keer naast je kleine teen. 1, 2, 3. Je komt op en terug naar het midden. En je wisselt de andere kant. 1, 2, 3. Komt op en je wisselt. Opnieuw. En 1, 2, 3. En op. En draai. En 1, 2, 3. En op. Elke kant nog één keer. En 1, 2, 3. Op. Laatste keer. En 1, 2, 3. Op. En draai. En voeten samen. En rol jezelf maar af naar de mat. Armen voor je. En tjoep, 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 tjoep. En draai door op je buik. Oké,
serretje op onze buik nu. Je handen mag je naast je borst plaatsen. Eigenlijk maar liefst met, vingers, met de vingertoppen op de mat. De spinnenpoten eigenlijk. Naast uw borst, uw ellebogen zijn in de mat. De bedoeling van die spinnenpoten is dat je eigenlijk er niet superveel druk op gaat zetten. Dat we eigenlijk echt gaan werken van in onze bovenrug. Ik zeg bewust bovenrug, want ik wil niet dat u gewoon dubbel toe gaat plooien in uw onderrug. Je strekt je benen ver van je weg. Je kruin is ook ver van je weg. Je navel is naar binnen. Je gaat inademen. En bij het uitademen lift je enkel je borstbeen naar voren. Je mag dat doen door een beetje met je vingertoppen in de mat te duwen. Maar je probeert echt te liften vanuit je bovenlichaam. En je legt je voorhoofd terug neer. En op. Je beschermt je onderrug door je navel naar je rug te brengen. Hè? En neer. En op. Probeer je weg te plooien ter hoogte van je BH-band. Dus niet van in je onderrug. En je houdt dat vast. En je brengt je armen in een hoek van 90 graden. Los van de mat. En we houden dat vast. Voor 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Je handen mag je zo neerleggen op de grond en je voorhoofd op. Nu gaan we daar een dansje van maken. Houd u vast. Strek de tenen nog steeds van je weg. Je navel is naar je rug. Je gaat inademen. En bij het uitademen lift je nu je hoofd en je handen tot de positie dat we daarnet waren. Je strekt je armen uit naar voren. Je brengt je armen terug naar die hoek van 90 graden en je legt je neer. Dit gaan we 5 keer doen. En we zeggen, lift op, strek uit, trek terug en neer. Lift op, strek uit, terug. Hou je navel naar je rug. En op. Uit. Terug. En 2 keer. Op. Uit. Terug. En laatste keer. Op. Uit. Terug. En neer. En duw jezelf maar even op. En trek nu maar een keer je billen onderaan. Goed onder u, dat je een stretch hebt van die onderrug. Het is niet zozeer de bedoeling om in die rest position gewoon dubbel toe te plooien, maar het is echt wel de bedoeling om die billen goed onder je te trekken. Dat is de bedoeling van die oefening. Oké, en dan kom je terug op je buik liggen. En nu ga je weer op je ellebogen komen zitten. We hebben vorige week gedaan, de one leg kick en de double leg kick. Of one leg stretch en double leg stretch. Met je ene hand maakt een vuist en met je andere hand pakt je die vuist vast. En hij duwt nu mooi actief uw weg van de mat op uw ellebogen. Heel belangrijk is dat je hier uw navel wegtrekt van de mat, zodat je niet gewoon doorhangt in uw rug. Dus je beschermt echt wel uw rug. Beide voeten zijn los van de mat. En je brengt je rechter enkel naar je rechterbil. En je strekt dat been weer uit. Als je kunt, knieën blijven van de grond. Wissel, andere kant. En strek uit. En wissel. En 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 ver. En wissel. Elke kant nog 1 keer. Hou die knieën van de grond. En uit. Laatste keer. En uit. En rustig neer. Duw jezelf maar weer even op. Trek je billen onder je. Oké, goed zo. Leg je op je zij. We gaan op deze manier werken. Dus helemaal mooi op één lijn. Uw armen parallel aan elkaar, evenwijdig aan elkaar. Uw benen ook mooi in het verlengde van uw romp. Dus je legt eigenlijk gewoon op één lijn. En je lift je bovenste been van de grond. Nu moet je eigenlijk echt wel werken vanuit je buik, want anders gaan we niet veel kunnen doen zonder te kanten. En breng die benen een beetje naar voor en een beetje naar achter. Zonder dat je kantelt. Naar voor en naar achter. En naar voor en naar achter. En naar voor. Probeer echt bewust die buikspieren hier bij die oefening te gebruiken om je been naar voor en naar achter te brengen. Naar voor en naar achter. En bij de meeste had u een bovenste arm ook iets meer in de lucht mogen zijn. Maar je gaat hem uiteindelijk laten hangen. Dus voor en achter. En voor
En achter en voor. Breng je been neutraal. Flex je voeten en draai je bovenste been uit. Zo Charlie Chaplin positie. En we brengen dat been op die manier op en neer. En op en neer. En op en neer. Probeer je heupen boven elkaar te houden. Nog vier. Nog drie. Nog twee. Nog één. Je handen mag je even laten rusten. Je benen ook. Oké. Je bovenste hand zet je nu voor u. Je benen zijn mooi in het verlengde. Je ademt in. En bij twee tanden lift je beide benen van de grond. En in terug neer. En uit lift. En in neer. En uit lift. Twee keer in. En uit. Laatste keer. In. En hou uit. Hou vast voor 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. En rustig neer. En wissel van kant. Oké. Ga voelen dat het waarschijnlijk met de ene kant beter gaat dan met de andere. Hè? Nou, dat is oké. Je lichaam is niet perfect symmetrisch. Probeer je armen evenwijdig te brengen aan elkaar. Dus vanaf dat je voelt van, tja, ik voel ik wat van mijn oor of zo, dan weet je dat je er te dichtbij zit. Oké. Je lift je bovenste been. We zijn trouwens de arm ook aan het trainen. Hè? Je bovenste arm. En we brengen dat been naar voren. En naar achter. En naar voren. En naar achter. Probeer dat echt op te vangen vanuit je buik. Ik weet dat dat niet evident is, but you can do it. Nog vier. Nog drie. Kleine bewegingstjes. Twee. Eén. Oké, hielen naar elkaar. Voeten flexen. Bovenste been naar buiten gedraaid. We brengen dat been op en neer. Op en neer. Of laat die bovenste arm niet hangen. Breng hem in de lucht. Kom aan, nog vier. Nog vier. Nog drie. Nog twee. Nog één. Armen neer, zit je neer. Rust. Laat je bovenste arm voor je. Je beide benen zijn mooi lang. Zien van je wat je strekt. En we brengen de benen op. En neer. En op. En neer. En op. En neer. Probeer die schouder daarbij zoveel mogelijk stil te houden. Dus niet te gaan trekken vanuit die schouder. Nog twee keer. En bij de laatste keer mogen we hem ophouden. Hou vast voor 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. En rustig neer. Draai je op je rug. Pak de knieën vast. Kom je rechtop zetten. Pak je voetzolen tegen elkaar. Knieën vallen naar buiten. En je pakt je enkels van onder vast. Dus je steekt je handen door je benen. Je pakt je enkels vast en je lift je voeten van de grond. En we gaan op deze manier naar achter rollen en terug naar voren. Let's go, roll back. En terug. Roll back. En terug. Let op dat je niet tot op je nek rolt, maar mooi tot op je schouder. En als je kunt, mogen de voorhand twee keer klappen. Klap, klap, roll back. Of zelfs achteraan, wat je comfortabel vindt. Laatste keer. Hup, en dan mogen dan één keer rechtop komen staan. Lift jezelf op. Chup, chup, chup. Ja, we zijn allemaal rechtgerakt, dat is ook alles wat. Plaat je voeten op heupbreedte. En rol jezelf nu nog eventjes af naar de mat. Rol maar de wervel voor wervel naar beneden. Laat je hoofd hangen, laat je handen hangen. En adem daar een keer diep in. Trek je navel naar binnen bij het inademen. En bij het uitademen hang je helemaal door. Inademen, trek je navel naar binnen. En uithang door. Twee keer, laat je hoofd helemaal hangen in. En uit. Laatste keer in. Hou die in. Hou die navel naar binnen. En start nu met verder oprollen. 1, voor 1, voor 1, voor 1.
tot dat weer gewoon helemaal recht boven elkaar staat. Breng je armen naar het plafond. Rek jezelf uit. En alles zit terug op zijn plaats. Good job. Houd het in je. We gaan stijf zijn. Ja, ik vond dat niet kunnen, dat de vorige week niet stijf was. Volgende week ben je stijf geweest? Ja. Ja. Ik moet de vel nog maar... Ja, nee, maar dat is goed. Ja. Dat is goed. Want ik kan u fysiek niet bij mij pakken, dus moet ik het gewoon iets kunnen. Prettiger. Allee, maar ik ben blij dat u er deugd van gehad hebt. Ja, we hebben er deugd van gehad. Fijn. Dan zien wij elkaar volgende week terug voor alweer een sessie. Ja. Sport in uw kot. Vergelijk mij alsjeblieft niet met wie is dat daar voor het journaal? Saartje. Saartje van den Driessen. Ja, maar dat is een gemakkelijke oefening. Maar dat is een klucht. Daar doe, allez, we zijn dus wel een beetje beter dan dat. Hè. Dus ja. Sport in uw kot, maar dan... Ja. Hey? Goed. Ja, we zien elkaar volgende week terug. Ja, super. Dag, Fien. Tot morgen. Dada. Dada. Hallo. Dada.